Mahender Ratipal, voorzitter van het partijcongres van de politieke partij VHP en voormalig lid van de Nationale Assemblée, is vandaag na een periode van ziekte op 67-jarige leeftijd overleden. Ratipal werd in 2022 herkozen als voorzitter van de partijraad van de VHP na een periode van ondervoorzitterschap van de partij. Gedurende zijn politieke carrière heeft hij verschillende belangrijke functies bekleed binnen de VHP. Ratipal heeft ook een waardevolle bijdrage geleverd aan het Surinaamse politieke landschap als lid van de staatsraad. In de Nationale Assemblée was hij gedurende twee perioden lid tussen 2005 en 2015. Zijn deskundigheid en toewijding aan het publieke belang hebben een positieve invloed gehad op de besluitvorming en het beleid van het land, schrijft de VHP. ATV condoleert de familie en nabestaanden van Mahender Ratipal en wenst hen sterkte toe.